Yo, Gianlan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2020 My Team Career Mode voor aflevering nummer 73 hier in Spanje. Heb jij de vorige aflevering in Nederland gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Dat kan rechtboven het i'tje, klik erop en dan zie je natuurlijk die aflevering verschijnen. Ben jij nu mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2020 My Team Career Mode content. Schakel ook een lekker belletje aan als je geen enkele aflevering meer van mist. Like als je hem leuk vond, dislike hem als je hem niet leuk vond. Voel me even zelf mede en mijn gebruikersnaam in de beschrijving. En dan gaan we lekker door met de kwalificatie voor de grote prijs van Spanje. Dan zijn we aanbeland bij Q1. Lekker droog weer hier in Barcelona. Dat is alleen maar goed om te zien. Ik verwacht ook gewoon door te kunnen komen naar Q2. Terwijl mijn externe opslag klaar is. Dat je onderaan in beeld verschijnen. De topsnelheid is 349 km per uur. Dat is nice om te zien, maar we moeten het hebben hier van de downforce. Iets te wijd bij het uitkomen van die bocht. Pakken daar een track limits waarschuwing, maar dat is geen probleem. En dat is op dit moment een P1 met een 1.14.04.0. Maar Norris en Kvyat zijn daar gewoon veel sneller overheen gegaan. Lando zelfs 19e. Dus ik verwacht dat Lando Norris hier gewoon de pole gaat pakken. We zijn aanbeland bij Q2 als het begint te regenen. En dat kan nog spannend gaan worden voor Q3. Want stel het blijft doorregenen, dan moeten we in de laatste deel van de kwalificatie allemaal op de intermediates naar buiten. En je weet, ik ben sowieso nooit goed op de inters in de kwalificatie. Dat kan ik gewoon echt helemaal niet. Dus ik verwacht gewoon dat wij niet van pole gaan vertrekken. Dat Lando Norris gewoon de pole pakt voor ons. En daar moeten we het dan mee doen. Maar eerst Q2 zien af te maken. We krijgen daar een waarschuwing vanwege het corner cutting. En we zetten een P1 neer met een 1.15.2. Norris naar P5 op de mediumband. En Verstappen ook naar die mediumband. Hamilton heeft het niet gered. P12 en is blijven steken door die medium compound. Dus hij had gewoon naar de soft moeten gaan. Alleen dat deed hij dus niet. Dus eigen schuld, een dikke bult. We zijn aanbeland bij Q3. Regen, regen en nog eens regen. We rijden op de intermediates. En we gaan kijken of we misschien naar een P3 kunnen rijden. Darren second. Norris dus tweede. We krijgen daar een track limits waarschuwing. Maar dat is geen probleem. En we komen tot een P3. Op 15e van Max Verstappen en Norris naar P2. Die P3 is inmiddels een P5 geworden. Norris dus naar P3. Kvyat naar P4. Gasly naar 6. En Vettel naar 7. Mensen rijden nu in een outlap. En wij gaan nu onze laatste runnen. Dus dat wordt misschien nog spannend. Met mensen die voor mij aan de kant moeten gaan. We komen tot een P4. Met een 1.24.9 en er is niet genoeg tijd om nog een run erachteraan te doen. Dus we starten helaas vanaf P7, want Lando Norris pakt de pole position voor ons team. We stappen naar 2, Vettel verrassend naar P3 en wij dus helaas naar P7. Dat is een teleurstellende kwalificatie. Jammer, maar helaas. Dan moeten we vertrekken vanaf P7 voor de grote prijs van Spanje. Een lange wedstrijd, 33 rondes zijn er te gaan. Ik verwacht er veel van. Ik verwacht ook veel van Lando Norris. Want hij viel in de vorige wedstrijd uit. Dus laten we op naar de grote prijs. Laten we daar naartoe gaan werken. En misschien een podiumfinish pakken. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 73. The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over 30 years now. And for good reason. Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996?
That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since. The Circuit de Barcelona-Catalunya then, a high-speed 2.89-mile circuit which demands an efficient downforce package and bravery on the part of the driver, especially through the blind right of Turn 9, which we might just see taken flat this weekend. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday and will start from pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Vettel, Magnussen, Daniel Kvyat, and Gasly, the Professor, Sainz, Ocon, and Sergio Perez, Stroll, Hamilton, Nicholas Latifi, and Leclerc, Albon, Russell, Nick de Vries, and Louis Delatraz, Giovinazzi, Grosjean, Matsushita, and Callum Island. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Het doel is dus opnieuw een top 10 finish te behalen. Ik zie nu dat we een verkeerde racepak hebben geselecteerd en de verkeerde handschoenen. Dus daar moeten we even mee rekening houden dat dat dus niet klopt. Maar het doel is dus veel belangrijker. Soft, medium, medium is de strategie. We nemen extra fuel mee om hard te kunnen pushen. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering 73 van F21 My Team Career Mode. De lampen zijn uit voor de grote prijs van Spanje. En we komen beter weg dan Pierre Gasly. Beter weg dan Danny Kvyat. Beter weg dan... Wie is dat? Magnussen. We raken Magnussen zelfs. Ik zei iets te scherp naar rechts. Een rijdende waarschuwing proberen te serveren met Kevin Magnussen. We kunnen daar nergens naartoe. Magnussen komt daar terug, maar hij moet zich hier dan gewonnen geven. En dat is alleen maar goed om te zien. P4 is het dus. Drie posities goed gemaakt tijdens de start. En nu kunnen we naar Sebastian Vettel toe rijden. We kunnen hier een aanval wagen misschien via die binnenkant. Maar Vettel laat daar weinig ruimte over. En we moeten helaas achter hem aansluiten. We kunnen hier niet terugkruisen helaas. En dat is P4. Voor ons einde van de DRS-zone kunnen we hier via de buitenkant kijken bij Sebastian Vettel. Lukt dat ook? We rijden op de curbs. We zitten hier aan die binnenkant. En dan kan Vettel niet terugkomen. En het is P3 nog steeds in de openingsronde. Dus dat is goed om te zien. Verstappen en Norris rijden op die medium banden. We zetten niet de snelste raceronde neer, maar vallen Verstappen hier dan aan voor P2. Verstappen verdedigt die binnenkant. Wij remmen diep naar onze landgenoot. We raken de Nederlander. En Verstappen spint half. Hij weet die auto mooi te redden. En wij zijn dus naar P2 gegaan. Dat is goed om te zien. Maar Lando Norris rijdt 2 seconden voor ons. En dus moeten we dat gat zien te dichten. We zitten in ronde nummer 4 van de wedstrijd. Als we de snelste race ronde neerzetten. Het is daar geel. In sector 3. Er valt iemand stil. Dat is een Renault of een McLaren. Nieuwe strategie is beschikbaar. Maar wie staat daar stil? Het is een McLaren. Van Carlos Sainz? Ja, van Carlos Sainz. Carlos Sainz uitgevallen in de wedstrijd. De eerste uitvaller van de dag. We zitten in ronde nummer 8 van de wedstrijd. Als we naar binnen duiken voor onze eerste pitstop. We gaan naar de medium band. Krijgen de auto maar net genoeg afgeremd. En ga niet mee, denk ik, misschien proberen de wedstrijd uit te rijden. Tenzij er een safety car komt. Dan gaan we natuurlijk weer naar binnen voor vers rubber. seconden. Een oké pitstop. En we komen gewoon op P3 terug de baan op. Vlak voor Lance Stroll. Maar die moet nog naar binnen. En wij dus op P3. We zitten in ronde nummer 13 van de wedstrijd als Norris en Verstappen naar binnen komen voor de harde band. En we hebben Norris geundercut. Oké, dat is goed om te zien, had ik niet verwacht. Maar dat is mooi. Het gat naar Lando Norris is 1,9 seconden. We hadden ook de snelste race op onze naam gezet, dat was een 1.16.6. We zitten in ronde nummer 15 van de wedstrijd. Als Lando Norris naar ons is toegereden op die harde banden. Wij proberen
de slipstream te breken, maar dat lukt niet. Norris keek daar wel, maar kon niet aanvallen. Dat is goed om te zien, maar dan verprutsen wij hier onze exit. Nee, die houden we gewoon goed. Ik dacht even dat we dan onze exit verprutsten, omdat we daar wat langzaam reden dan normaal. Ronde nummer 17 kijkt Lando Norris weer voor een aanval. Inmiddels ronde nummer 18 trouwens. Lukt dat Norris? Nee, want hij zit te ver weg. Norris zit te ver weg. Dus kan niet aanvallen. Dus dat is alleen maar goed om te zien. We zitten in ronde nummer 20 van de wedstrijd. Als we daar de eerste blauwe vlag krijgen van Romain Grosjean, die niet bepaald aan de kant gaat. Heel gek dat dat gebeurt. Maar hij moet wel aan de kant. En dat is dus nu ook mooi gebeurd. Verstappen naar P3. Het gat is 12,4 seconden. En Pierre Gasly heeft gewoon een achterstand van een halve minuut. Weer blauwe vlaggen. Dit keer is het voor Nobuharu Matsushita in zijn Alfa Romeo. Gaat mooi aan de kant. Norris zit 17e, 18e ongeveer achter ons. En Matsushita reed daar in de weg. Dus dat is alleen maar goed. We zitten in ronde nummer 21 van de wedstrijd. Het schiet al aardig op. Een ronde later, in ronde nummer 22, is het Sergio Perez die we op een ronde gaan zetten. Hij rijdt op P17. En hij gaat keurig voor ons aan de kant. We zetten paars in sector 2 neer, een tiende sneller. Perez kan terugkomen, maar dat moet je bij mij niet doen. Want ik gooi de deur daar dicht. En dat lijkt wel onverstandig, Perez. Hij houdt hiermee ook Lando Norris op. Dat is alleen maar goed. Ronde nummer 23 is het. En Antonio Giovinazzi wordt ook op een ronde gezet. Hij rijdt rond op P16. Norris heeft een gat laten varen naar ons. Dat is 1,2 seconden. We gaan ronde nummer 26 alweer in. Als Lando Norris dat gat weer heeft gedicht naar 16e. Maar kan hij niet naartoe rijden, want hij zit gewoon te ver weg. Nou, Norris rijdt hier gewoon naar ons toe. En doet daar een aanval via de buitenkant. Is er niet voorbij. Een beetje wielbengen, dat mag. Maar dat had ik niet verwacht dat Lando Norris van zo ver kwam. En we voelen gewoon de druk. Want we verremmen ons en Norris kan misschien kijken. En we moeten de auto heel breed houden voor onze teamgenoot. We zitten in ronde nummer 27 van de wedstrijd. We krijgen blauwe vlag van een achterblijver, Nick de Vries. Het is geel in sector 2. Daar valt Lando Norris alweer uit. Norris valt uit. In de wedstrijd, safety car is op de baan geroepen. Delta moeten wij positief houden. Nieuwe strategie is beschikbaar. En we gaan naar binnen voor een setje soft banden. Met nog 6 ronden te gaan in de wedstrijd. Misschien krijgen we nog gewoon de leiding toegegeven. Omdat iedereen een bepaalde delta moet aanhouden. En deze pitstop moet gewoon goed gaan. Die gaat niet goed, want die is veel te traag. 3 seconden en Verstappen heeft de leiding veroverd. We weten wel dat Verstappen op een oudere harde band rijdt. En wij rijden op een setje softbanden, de zachtste van allemaal. Dus ik denk dat Verstappen gewoon de pechvogel hier is. En als de safety car naar binnen gaat, wij gewoon toe gaan slaan. En dan is het gewoon de wedstrijd uitrijden en dan weer een overwinning binnen gaan hengelen. Dat gat was voor ongeveer een minuut. De safety car komt heel laat naar binnen. En Verstappen mag het tempo gaan bepalen tot aan de finishvlag. Dat is een korte lijn. We moeten echt gewoon op onze rem gaan staan om Verstappen niet te raken.
En Verstappen gaat hier al versnellen. Maar wij zijn wakker. Gooi onze overteken op aan. Rich mix. Verstappen verdedigt nog misschien die binnenkant. Wij zitten in de slipstream. Kijken naar de buitenkant. Remmen later dan de Nederlander. En hij raakt ons. Maar dat is geen spin dit keer. Verstappen heeft wel een volle vleugel schade. Dus daar gaat hij last van krijgen. En met nog 300 te gaan. Ziet het er heel erg goed uit voor ons. Jammer van Lando Norris dat hij weer is uitgevallen. Want in de vorige aflevering hadden we ook een 1-2'tje in handen. Maar toen viel Lando Norris uit. Op de tweede plek. Dit keer is dat ook. We zitten in de laatste sector van de laatste ronde van de grote prijs. Wij gaan er dus weer eentje bij zetten. Pakken ook zo snel als racerondepunt. We stevigen onze voorsprong. Krijgen een 3 seconden tijdstraf. Maar het is geen probleem. Wij winnen dus de grote prijs van Spanje. We stappen naar P2. Hamilton naar P3. En gaan ze opmaken voor de volgende aflevering in Canada. Another Spanish Grand Prix is over, and what a special race it was. Ant, talk to me. What do you think it was that sealed the win for them? Well, the safety car completely changed the race, didn't it? It's hard to say exactly what would have happened without it, but there's no question that they came out of that situation in a good position. Here comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One. Hierbij dan dus de uitslag. Wij winnen deze wedstrijd, ondanks die 3 seconden tijdstraf. Pakken ook de snelste racepunt. Verstappen naar P2, Hamilton naar P3. En Russell krijgt driver of the day. Dat is terecht. Helaas 2 uitvallers. Sainz en Lando Norris. Klassement. 73 punten verschil naar Lando Norris. Magnussen klimt dichter naar Lando toe. En wij verstevigen onze voorsprong in het constructeurskampioenschap. Red Bull en Mercedes staan gelijk. Voor P2 in het klassement. Ja, en 2 uitvallers. Lando Norris en Carlos Sainz. Maar goed, daar kunnen wij niks aan doen. Deze video zit er al voor op, mensen. Ik hoop dat jij genoten hebt. Heb je genoten, bedankt dan zeker met een like. Ben jij nieuw met mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F21 My Team Creator content. Schakel ook een like belletje aan, zodat je geen enkele aflevering meer van mij mist. Like de video als jij hem leuk vond. Dislike hem als jij hem niet leuk vond. Volg me op sociale media. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Dit was het journaal, mensen. Tot de volgende keer bij F21 My Team Creator. Ga verder in Canada.